Dus ik trek me wel terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan is. Corruptieschandaal is taboeless in Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Huisarts Spoedpost Paramaribo, goeiedag. Zorg kan altijd beter. Zorg is een basisbehoefte van ieder mens. Huisarts Spoedpost Paramaribo zal in de toekomst voorzien in die behoefte. Wij maken spoedzorg bereikbaar en benaderbaar voor iedere Surinamer in de avond, nacht en in het weekend. Vanuit ons medisch triagecentrum wordt elke hulpvraag beantwoord en beoordeeld door de aanwezige artsen. Wij geven advies en stemmen ons beleid af met u. Het kan zijn dat wij u op consult vragen. U zal zich dan moeten melden in een van onze locaties. Het kan ook zijn dat wij u zo ziek vinden dat wij naar u toe komen. Huisartsen Spoedpost Paramaribo. Uw zorg, onze zorg. Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. Suriname, misa fetigi mama Suriname, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Cultuur TV op locatie en soms ben je niet op een locatie hoor. Soms je de pressie gewoon en doordat je zo bekend bent en je rijdt in een verkeer dan want toen maar je zegt hey Cultuur TV, I talk im lop sana meer en zo ook toe je op mi toemanja so ik ken ze niet bij naam maar de man geven aan tak hier no hey uloba motion van je power up people voor met name a ghetto. Dus de man bij een vriend was aan Nico in een even about de ontwikkeling voor Akondre. Isabi, ik moet je ook vertellen, deze twee mannen zijn lassers. De man legt me uit snel daar net tak una lasman. Maar je ziet ook boy, we lassen. If we lassen naar Guyana, bijna ube de miljonair. If we lassen in New York, bijna ube de miljonair. Isabi toch? Maar jana strana dat we doen omdat uloba roko. Isabi wabub chinge sorgu walo sot sani. Isabi to. Hey Rasta, bijna mi want Egyptian, wat pas gers Egyptian. Ja man. Fa wakase defi. Fa iloba a situatie fa Akondre edrai. Fout. Helemaal fout man. Fout, alles aan fout. Vaak aan 5 in het rij. Boom fout. Helemaal fout. En staan fout. Alles aan fout. Aan tokkie schrijf fout. Is aan tokkie moro fout baga. Next ne wat kan je naar Akondre. Alles aan fout man. Oké, maar dat koko begin, want if je geeft me een fout daarbij, dan ben ik begrijp je. Die regering ben de en kota die de mij tak about de vorige regering. Dat ibe abouta 1, bouta 2, dat bakadati, de man si take over.
Uno yagi bauta de ma etaki. Kan de unit in persoon. Toch? Maar de man tak een massa, na de man dat yagi bauta. Sang go mis, you denki. Boy. Sang go mis. Ala sang go mis. Next ne wakashuti. Ja. Next ne wakashuti. Ja. Plus die bauta ben ala sang be moro bunko. Pusan toki na lekta man ko lektu op. Ja. Boel lekt op dan gewoon. Boel lekt op. From wala man. Pakanga de san saman bosi. Next no waka. Next no city. Plus tegen die ala sang go min. Min. So min. Dus. En you like man van ageto man say sukamoni. Ibe am chibribi inama. Gewoon eerlijk. Nooit. Mi no go stem niet eens. Min bepay taxi go stem. O men min bepay waka. Pensa even toch geloof in ben go pay go stem. Da fa ka dim bem kom baka. No, dat is een principe im gonna be na tuba. Plus loro def mi go stem baka. Da be na tu even tot mi pay. Ja sa fout man. Mi no ben go stem ya man. Ja. En sa you be wan shi. Want allemaal op wan denki, hè? Isabi te wan regering kon verkiezingen de waar regering kon dat you abi in you denki, want in oma shi vooruit, maar in you denki you abi batak emi hoop ama seta kondre so boy de punten die si ama bekan seti. Ko tak tap den 5 punt, soort 5 punt ama dat bem set gi you. Soort punt ama beseti. No gi you serefi eigenlijk. Gi mi serefi? Man bigger seta koers. Koers, misschien rasta heb je taka koers. Koers. Amam seta koers, amam saka de presi na weekri. A ofi. Boy, say de kepsa. A ofi swaki gi desma nanga de money nanga de sani na weekri. Miseref no man kom uit aan money mi want if mi begin denki de 5 plaats sabin bij gim also. Boy. Ja. Boy. Uno de feite nak mi no kori na uno drip de euro party potawa si do harwa nyu wate. Is op soort partij mi ben denki eerder. Maar of de partij, va partij is binnen. Want eigenlijk na partij dat mi bogo stem jaren maar de man bij kompas. Va partij is een pro no? Na pro. Pro, man pakito. Want man pakito, man dat ja man nami G. Kan jama. Moro beter man dat kwara. Maar zei dat you believe in pakito. Dan, want if je put bijvoorbeeld pakito, bauta, santoki, ala de man se yang sei. Unetek seyere isabi madaye shilek ama snap chima ina spel isabi to fa yeshi wana so de ma educatori. Dus famille Esheng Pakito mim denki si 17 februari to am si Pakito wap de quartier fu famille take dus fu ala de tra plus one jaar ten schrijf voor Bengola, zo sangi patiko en mi beshirata man bedep chimang. Mam shirata man schrijf bo en schrijf op en apri zo konder schrijf moes man bo op ook toe. Maar bip chin first man. De mij denk je de schrijf toch de mij bo de schrijf op. Ja. Zo no kata ina uru de man disi assistem uru de man schrijf ne follow dat ding kenki. Stanta kasan uru met de man schrijf uru met de man libasan met de man gos do asisi. Ja bak. Ja. Una moderne tijd. Ja, maar je denk je uru model. Uru model ne denk je moro. No da la sane kon new in grond tapo. E uru de ma uru tumsi. Este atra, ome uru so mo hadje. Bijna 7 ta. Zo denk je ama, bi bij tak. Ja, foto. Masa you kan shi, you aba adenki ook toe, isabito of unu aba denki ook toe takere. We wachten tele gado karde masi, want je ziet ook na jaar in jaar uit. Allemaal, ja, gerste gado ne karde man met alle respect hè. Wat een gado karde man. Soort zie je ze zo bige ka grond tapo. Tegen me. Mina bribina sana dat gado karde, maar de man schreef aan Judas. De man schreef was hij weer wat raf de man no dede. Bijna gado schreef ati bro, dat ama met de man. Hij tawa de man met de bawa tok de man no dede. Look man de pina tok de man dede. Santoki dat betek alles maar 18 jaar ook is grond is dat. Maar jogi dat het ala grond. Trama is no artisa de man do de man me kwant de man pot wasa. Wat grond kan 50 SRD of 25 wa vierkante meter. O die pemim go bij 25. Pe. Ja. Pem grond tapu. Als je zo de massa abamoni de massa uur de grond de mate plus tapsi no mango en de man schreef pina de smaf tapsi na no recht. Ja.
schreefie. Una de wedstrijd na man. Vaderland. Jullie namen is je vaderland. Magi you Jeppy. To Egyptian. Serana Egyptian ja. Ja, I guess Egyptian man. Serana Egyptian if you ben wan shiko taki drie belangrijke sani giyu. Isabi omdat Afrahis altijd me stelde man tak drie belangrijke san sama mus dugo ina kondre disi. Wan president. Anyone of wins ko tak pakito bem troma president. Sama dat bem set kong. Huisvestiging. Isap sani, osotori. No bigi problemi na kondre. Osotori. De mamluku de urus mamoro buat tamu ni weina. No, de ma tupchin de chinsrefe kon bigi mama before de na oset. Wat tendo. Tangan de kwanga vrienden of man. So falak ma upak ba boy if me make it chick ba so lisap chay. Chick ba. Je Eto, ma bip tupchin bigi chin 23. Aboy a gram chin ma tuyari. Ja. Otama attention strati. Attentanga, echt attentanga. Ja. Ik na overal dan as toki nanga bokbero se quiz so. Ja. As de makame ko libi vrij gewoon. Ja, rasta toch maar op een vraag die je drapen. Isabi toch, zou je vinden voor afingeren voor bruinsies refi? Boy. Dat kan maar na kauteren. Boy. Mijn Freda Kuliera. Mijn Freda Kuliera wat amaka ora jam gi santo ki vrei. Amaka te ama gewoon tak papa luko na je pina volk ma amas ref to ages de ka mas ref to ne ama proberen fluka volk ma ne le kamang. So fout. So fautori. Maar amang beroep misal amai beroeping komt tak en trafasi eigenlijk amai chare wakatakiere no. Me je pisma omdat de ma ekonomi kantoro me gides ma moni des mai pina. Je shilek dat na wayepi? Dus dat eigenlijk nou een chin stap aan wayepi nou een stap. Wayepi na belachelijk aan mij mek des maar belachelijk man. Dat nou een stap aan mij mek aan mij yep want to small. Maar me no got na pina rei dat voor. Maar dat me wat taki toch de mij mek go snap hier le kip chim. Alas ma mus op een bank rekenen alas ma ekis op chimoni. Le Holland systeem Français. Guyana alas makis wa chawa barki dala di olipet jau sutopo mo. Ta olipet jau sutopo na olok. De mo kier des FIFA chimoni. Ja, maar uno na laser, uno abribi ook tu takere na oil and gas ja. Die uno laser wan de mandat na de man de eerste betrokken isabito tapa project set contact ja. De malik uno sa abemoro bung. In de toekomst. Alla soort papieren de mij zoeken. Alla soort papieren de mij zoeken. Plus de fina alleen dat pe ino maar fado in een kanaal dat je fuck up. De mo begin druk in stem gide maar alla soort stronten. Ja. Bijna asan dat anasen. Une focus de santi want we do chisanik ba fendo money maar de mam draai systeem. Ja maar. Dus apondre mus como am verander want ama verander busilai. Busilai. Chawa procent no mo woon. So we doen fancy for them back. De man bigger give mo 10% kom bigger bo want to also. Ja, klopt. We taki pakito ku harengo bakawan dat na eigenlijk one topic sa alamang etakeru vertak jonge leiders. Isabi si pakito. Ufintak moros mamus puskwang afisi want we see bijvoorbeeld in de NPS we see Hellings Atompai de Mantego. Isabi toch de want to jongere you see moros mamus puskong. Ben moro betrino karte soort partij sa dat ja. La bribino. Ina drilis mi no go stem yara. Ala de partij dat is NPS de boel. De maar de sinds onafhankelijkheid. Sinds onafhankelijkheid. Kim moer de maar doen. Ja. Dus heeft me die one of de uru aan een kansje sam noji den tu era. Dan een NDP era maar de maar dat schrijft toe. Je ziet eraan. Maar blunder toe. En op chinzo. Boy. Dat de maar bek blunder. Ja. Op chinzo era maar de rest aan de partij ka hoepel op era mee partje. Ja. Maar de man taki jere tino stem eigenlijk in de macht tak about a politician. Fai go om na situatie dati. Boy sa na strontere. Maar die na kondre. Misre fe vier op koude. Me go stem. Maar wie dus je go stem gisteren. Ik denk maar Europala de Europartij mi denk no de na pro bige pro. Ja tot we kom pro. Dat we kom pro toch professional toch. Ja, campagne we op jasok ba. Politica campagne no op ete maar laten we het bij deze gewoon toelaten. Isabi wat zou pro
Want ik ook tak about pro, want misschien dat ik pakito, want eerlijk gezegd, lukt me gooi naar ghetto ook toe. En je de maar etakiere pakito beetje atiere, amanti de maar wakabaka maar eigenlijk baka 17 februari de maar berak op chin zo teleurgesteld in amang, want de maar vindt dat, maar dat zij de want trama die kom no tak inamang. De mana yapi. Ano ina no, horispa, ano inamang, want die amang sroto, to, die de maar pikamang, aneti dati. Dat de maar no atamara fin volgens mij. Dat de man vindt dat pedetra jongeren ben de sabe ma horama bakagamang. Ide be mi de to? Ibe silek no amano be de sa ati be pompu. Zijn ik heb zijn mi man be fetanga de school toen be wip den. Ai mo no ma fetanga de. Uno ma fetanga de man talk de man bige su de man give man keri. Maar toch me ondersteun. Toch me ondersteun ne rond mi sere ben go dra pe toevallig mi al mi no be di na voorkant in jugu. Maar mi wel besteunen man. Ja. Adi uno ma fetanga de school tu isabi. Want de man sere voor ko week nanga man. Ja. Zo lees je demonstratie buitenland. De man heeft de mango santo ki dat piki alla mango's roto. Zo maar. Lang tak wasan van man. Amai predictator. Nasroto ja. Soort boodschap ube abgi pro dat ja, pardon. Soort boodschap ube abgi pro met name Pakito fu kang doro ageto moro nanga desma samu antano ageto wang stem, maar dat na amoro bigi crowd. Soort boskopu ibe abgi pro. Boskopu sam abgi pro. Trouwens de mino denk de mij denk ik de voorste man. Power ma, mo barala de brada mi power ma. Bin Laden. Big up. Wendel kolla Wendel. Hoogstraat. Passi. Power Rangu. Pinda of Pinda Tonko. Ja, toch. Hey, moderne. Big up. Ja, ta Burnetstraat de boy tapa ook Noordwijk. Afrika Haiti. Wala mala. If I band of Mr. People. Na probleem. Talman, big up. Alla de man, Herens project. Roshinyo tapa uko. Era u big up. U denki pro. Kalus ala de tramerwa de man elukuno. Ja, we Oké. Laatste vraag. Say pro. Sot chin politieke partij u beshi etetak. No one. No de denki professional. NDP, maar dan zit tak NDP. Blunder. No de wa professional. Pro. We korten af pro. No. Duidelijke taal rasta mi be abeng mi be feneng wang war genoeg tak usabi ubar mi tak sa rekenen sa no ready ma abi queen suwasan even want da we tak masane queen sunja so isabi dus enough respect mi botaki en ja if we dua roko last story uteke rustig uteke general en hoop tak alasan wakabung in aku met de verkiezing tak leksa utaki tak u op nieuwe leiders. Langa mai ko etewalis. Hey Tupac mi no forgitera. Ai poteng. Tupac pro. Professioneel. En je hoort het, en het is nog geen campagne hoor, maar zo toevallig de Padisi waarschijnlijk zijn ze fans van Pakito of misschien zelfs familieleden of wat, maar dat mag. Is dat beter? Alleen uta weta iemand democratisch kondre, dus ja, want dat idee die je hier tak nu def ja wan bau bijna in de mag de wan bau tama in de mag de wan fi happy hier moro, no so agerslik de manier lobby. Is dat beter? Alaste vraag van we go om nanga so api story dat die asot rasisme asan fu politieke EU na fi happy mga ine moksi. Sana hypocrite, sana dondo zani. Wala mala you fi happy, dai ta ini fi happy. Ja, dat ta ini fi happy uku denki. Je denki vooruit. Ja man, duidelijke taal. Alson Sanayang was hier even in gesprek dengan toelassers, koekardema toelassers. Blij nga biga. Big up. Big up. Hij toch alle de dag hoef mee. Straat hot. Big up. Orsi straat hot saptaka. Mau ne ada kapalangi de inalain tu. 100%. Hier hoge straat passie. Hier is passie. Hier is passie. Big up boys. Ja man. Duidelijke taal. Alson Sanayang is signing out and until the next time. Ja, dus ik trek me wel terug. Laat wat meer bestuurbaar krijgen. En dat is bewezen dat alles kan. Collectief kan alles stapelen. Het bedrijf Cultuur TV is signing in.